Dit hier is Lennox. Wat wilt u van me? Bent u me gevolgd? Lennox is mijn buurjongen, mijn boy. En Lennox en ik zitten samen op school. Dit verhaal gaat vooral over hem. Binnenkort word ik dapper. Binnenkort ben ik niet bang meer. Voor de tandarts, voor de kapper. Je ouders denken dat jij niet klaar bent om met je vader naar het ziekenhuis te gaan. Dus, er zit niets anders op. Jij moet nu naar het ziekenhuis. papa, heb je pijn? Ik zei dat jij er niet klaar voor was, maar dat is niet waar. Ik was niet klaar. Het heet niet voor niets de onzichtbare ziekte, hè? Misschien kunnen ze het niet zien, papa. Kunnen ze het helemaal niet zien, papa. Alleen als ze het weten, papa. Ze weten niks, papa. Ze zien geen ziekenhuis, papa. Dingen durven doen, dingen durven doen, dingen durven doen, dingen durven doen, dingen durven